staan hier op de graslandproefvelden in Lelystad van Wageningen Universiteit. In opdracht van ForFarmers worden hier de graslandproefvelden aangelegd. En we zijn hier de verschillende meststoffen en bemestingsstrategieën aan het toetsen. Deze machine achter mij die doseert elke meststof heel nauwkeurig per object. Wordt keurig afgewogen en elk object wordt in 4 verschillende herhalingen dan aangelegd. We gaan eens even uitleggen hoe dit precies in zijn werk gaat. Hierbij wordt dan een vraag als hebben veehouders die meststof A op grasland hebben toegediend gemiddeld een hogere opbrengst dan veehouders die meststof B hebben toegediend. We delen een stuk grasland op in meerdere veldjes. Hieruit loopt men 4 veldjes en die worden dan bemest met meststof A en 4 veldjes die worden bemest met meststof B. Van elk veldje wordt uiteindelijk de opbrengst bepaald over meerdere sneden en we vergelijken de gemiddelde opbrengst van meststof A en B. In dit voorbeeld leggen we bijvoorbeeld 6 verschillende meststoffen in 1 proef. Het komt natuurlijk voor dat binnen een perceel de grasgroei van nature al varieert. Oorzaak hiervan kan de variatie zijn in bodemconditie. Het is dan niet de soort bemesting, maar de bodemconditie die de grasgroei beïnvloedt. Om deze reden wordt vooraf een perceel geselecteerd waarvan bekend is dat de bodemconditie homogeen is en de grasgroei een egale groei laat zien. Om alsnog de invloed van de bodem uit te sluiten, worden de veldjes niet in stroken aangelegd, maar worden de veldjes door elkaar gehutseld. In vaktermen noemen we dit een gewarde blokkenproef. Hierdoor ontstaat een betrouwbaar beeld waarbij de invloed van de bodem op de grasgroei wordt uitgeschakeld. Als het gaat om de variatie in gewasgroei, kunnen we die alleen maar toewijzen aan de soort bemesting. De bemestingsproeven worden op verschillende locaties aangelegd, zowel op zandgrond, klei als op veen. Tot slot wordt de veldproef enkele jaren herhaald. Geen enkel seizoen laat namelijk hetzelfde weerbeeld zien. Deze varieert van een droog voorjaar tot een nat en laat voorjaar. Ook onder deze verschillende weersinvloeden verzamelen we informatie over de verschillen tussen de meststoffen. Kijken we naar dit voorbeeld, dan hebben we 6 meststoffen op 4 verschillende locaties in 4 herhalingen getoetst, gedurende 5 jaar. In totaal 480 veldjes. De informatie en de kennis die we halen van deze proefvelden, die vormen uiteindelijk weer de basis van het wetenschappelijk onderbouwde advies die onze adviseurs en specialisten bij u aan de keukentafel geven.